Nou, beste kijkers van RTV Parkstad, we zijn op de kermis in Bocholt en nou, we gaan eens kijken wat hier allemaal te beleven valt. Ja, is jammer. Ik doe het hele jaar door, na school nog, als bijbaan. Limburg, maar ook Brabant, Zuid-Holland, Groningen, komt door heel Nederland eigenlijk. Het is een hele gezellige dorpskermis. Het is natuurlijk niet te vergelijken met een grotere plaats, maar het is zeer zeker heel gezellig. Ja, de mensen voor ons hebben het fluitje gevangen. Dat betekent dat ze zometeen een gratis ritje krijgen. Nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi. En nou, je hebt gevangen, hè? Hoe is het op de kermis in Bocholt? Leuk. Leuk, dames en heren. En waar ga je nog in zometeen? Ja, de grijpers. Ja, dat gaan we niet in, maar gewoon doen. En ja, wat rondlopen gewoon. Dat kan natuurlijk ook, mensen, rondlopen op de kermis in Bocholt. Oh, nog meer tempo. Ik ga even ervan genieten, dames en heren. Meneer, kermis Bocholt, wat betekent dat voor u? Een gezellig uitje met de kleinkinderen. Dus ik ben blij dat er zo'n kermis is in een klein dorp. Dat mag niet verloren gaan. Ja, volgend jaar is het groter. We missen de botsauto's hier in Bocholt. Ze zijn jaren hier geweest, dus we missen het gewoon. Het is echt een kermis voor de kleine kinderen. Voor de grote kinderen die vinden het niet meer zo leuk, maar voor de kleine kinderen die vinden dat wel leuk, ja. Het is echt een kermis voor de kleine kinderen. De kermis Bocholt is een traditionele kermis en ja, die bestaat al heel veel jaren. En ik kom zelf al meer dan 30 jaar hier op deze kermis. Dat is ook een soort traditie. En ja, ik hoop dat die in stand blijft. Ja, helaas, weer geen prijs. Ja, jammer hè. Maar waarom bent u aan het grijpen en niet uw kind? Ja, papa wil wel winnen hè. Heb je hem eindelijk gewonnen? Nou hoeveel centjes? Ik had een briefje ingewisseld van 5 euro voor 13 keer. En toen had ik hem voor het 7e munt of zo. Nou, in ieder geval gefeliciteerd. Nou mensen, het is zover. Erwin gaat grijperen. Dat is 6 jaar geleden. En ik ga ervoor. Ik ga voor een Angry Bird. Daar ga ik. Spannend. Maar gelukkig had ik €1 en dat betekent 2 keer spelen. Dus nog een keer. Het is 6 jaar na dato me nog altijd niet gelukt om iets uit een grijpmachine te halen. We gaan door. Waar staat u op te wachten? Ik sta op mijn dochter te wachten. En hoe vaak is uw dochter al in de rups geweest? Ik geloof de 2e keer. Maar dat valt eigenlijk nog wel mee, hè? Of denkt u dat ze nog vaker erin gaat? Ik denk het wel. Gezien het feit dat ze het heel erg leuk vindt, zal ze wel wat vaker willen, ja. Wat vind je ervan dit jaar? Ja, het is een beetje minder dan de voorgaande jaren. Normaal was het, ja, er stonden wat meer grotere attracties, maar volgens mij is de rupsbaan nu het grootste. Hè?
Ja, klopt. Ja, wat mis je het meeste? De botsauto's dan, neem ik aan. Botsauto's, ja. Ja, en ja, de gropkraam. Die bulldozers, zeg maar. Voor mij het persoonlijk hoogtepunt van de kermis in Bocholt, de nootjes. Mag ik een klein zakje gebrande pindas van u? Alsjeblieft. Kijk u eens. Alsjeblieft. Ja, dank u wel. Ach, nog 2 euro. Nou, ik ga nog even een klein gokje wagen. Running with wolves and I'm on the prowl.